Zo is het om op een steigerend paard te zitten dus. Kom. Goed, kom. Nog een keer. Ja, die was wel goed. Nog één keer, Walou. Kom. Ja, knapper. Ze slaat ook steeds meer uit met die benen. Ja, ze gaat alleen nog niet zo hoog. Ja, die was wel goed. Nog één keer, Walou. Wow. Ze slaat ook steeds meer uit met die benen. Ja, ze gaat alleen nog niet zo hoog. Roma. Hallo. Mitte. Hey, Suiter. Uniek. Hi. Ook elke keer hetzelfde. Met de GoPro. Ja. Zo kunnen ze zien vanaf de GoPro hoe ik dit altijd doe. Het is echt heel moeilijk dit. Ja, high-tech. Nou, dat was het. Dat was de uitleg. Hallo. Mitte. Hey, Uniek. Hi. Ook elke keer hetzelfde. Met de GoPro. Ja. Zo kunnen ze zien vanaf de GoPro hoe ik dit altijd doe. Het is echt heel moeilijk dit. High-tech. Ja, high-tech. Nou, dat was het. Dat was de uitleg. Fietspad. Buitenpad. Ja, als je je hoofd zo laag doet, dan ben je wel zeker weten buiten beeld, Walou. Oh, dat Uniek het ook zo goed voor. Ja, en ze vinden het echt super leuk. Ja. Oké. Nu weet ik het niet. Wat vind jij? Oké. Oké. Geen idee waar we uitkomen. Volgens mij gaan we normaal altijd rechtdoor, of niet? Ja, maar misschien is dit iets korter. Ja, dat kan. Dat zou voor mijn gevoel wel kloppen. Ja. Dat dit iets korter is. Dit is ook mooi, die, wat zijn dat, dennenbronnen? Ja. Coniferen. Ja. Ja. En hulst. En varens. Mos. En beuken. Oh, ja, vroeger heb ik dat geleerd. Ja, beuken hebben toch een witte schors? Of is dat Nee, dat is een berk. Nee. Vroeger kende ik ze zelfs met een Latijnse naam. Nou, dat kan ik niet. En er zijn ook eikenbomen. Ik ben het allemaal vergeten. Walou wil alweer hard gaan. Ja?
Oh, nee, niet het kleine paardje. We doen gewoon zo. Free rein. Modder. Het is echt glad hoor. Ik denk we kunnen een galopje doen. Misschien zo meteen weer. Ja. Oh, en er staat ook gras, dat waren we vergeten. Oh, gras, ja. De doos. Nee, een winterslaap. Ja, oké. Hier heb je een berk. Ja. Kijk, dit is wat we dan kunnen doen. Ja, precies. Ja, Ja, dat moeten we echt een keertje doen. van Laura. Gaan we Laura vragen? Die heeft de foto's ook gemaakt van de kalender. Oh ja? Die is echt supergoed. Ja, dat is leuk. Ah, het lijkt gewoon wel bloed wat hier in die sloot ligt. Zo. Wat steeds creepier. Zijn we hier alleen? Ja. Oh, we zijn bij die Hier zijn we. bij de picknicktafel. Dat was, een kortere route. Normaal komen we daar vandaan. Shortcut. Ja. Nou, weten we dat ook? Willen we hier even op de rug gaan liggen? Ja, Rijn gaat hier altijd even liggen. Nee, dat doen wij niet. Wij zijn nog jong. Rijn ook natuurlijk. Dit is alweer zo hard hoor. Mhm. Allemaal te fotograferen. Ik wou even naast die komen. Oh, oh.